Right, Fernando is hier samen met Nooitgedagse coach en Nooitgedagse kaptein. Nancy mannen, vragen aan de kippie rondom zaterdagse game. Wat reeds voorbij is, hoe voel die kippie? Hoe is die geest in de kamp, hoe hij verloren ki? Nancy Rabi. Ja, nee, kijk, een man moet maar je pak vat en je verloren vat. Kijk, in ons leren maar nog elke dag. En ik denk, na zaterdagse game wat voorbij is, het ons teruggekomen en ons het hard gekomen weer om dit recht te maken. Asai, dank je kippie. Coach, zaterdag grote. Coach, iets over te zeggen daarover. Hij groot in een paardenkloof, kampioenen. Hoe lijkt het? Coach, is span recht. Ja, Nancy, gemeenschap van die 6 naties. Wat de eer, wat de voorrecht is vandaan die op Noorderdag Park om samen met die media te praten rondom die 6 naties. Ja, om tot uw antwoord te komen rondom die grote jullie naweek paardenkloof. Dat zal altijd de grote wees voor enige span in die 6 natie competities. Zal dat altijd de grote wees om tegen paardenkloof te spelen. Maar wat de voorrecht zal het wees om tegen te spelen. Ja, die tafel is gedekt. Jullie donderdag aan. En ja, wat kan ik zeggen? Als het terugkomt naar ons verloor, zoals de kapitein ook gezegd dat in vasttrap. Ze komen hard werken op die veld. Vooral vasttrap, volgens mij, als coach van de Noorderdag Club. Vasttrap, die game in de eerste 20 minuten gewend, al reeds zaterdag. En voorbij is, zo was het daaraan gewerkt dat we vooral op de eerste linie van verdediging opgescherpt, vooral in het middenveld. Zo ons recht verdediging, waar het bij verdediging komt. Zo is het recht voor paardenkloof. Dan op die attack, als er een paar koels in de gang. Zo, wat ik maar zal zeggen van mijn kant, dat paardenkloof maar zien dat er zo weer gaan gebruikt wordt en wat er soort koels aan de focus in. Asai, dank je coach, dank je kippie. Goeienaand. Ik wil net so ligte oorsig gee rondom ons Saterdagse rugbywedstryd tussen Landeshof en Vastrap. Ja, dit sal 'n titaniese stryd wees van beide twee rugbyklubs. Dit is 'n groot derby, 'n tweede derby. En ja, ek wil nou nie vooruit hardloop nie, maar ek wil niemand as die gunsteling beskou nie. Ek weet elke ou gaan sy lyf op die spel sit. Die span wat sy kanse beter benut, hy sal op die einde van die dag wegstap as wenner. Landeshof, as sulks glo ek op hierdie stadium, hy gaan sy beste voet voorsit met Saterdag se wedstryd en hy gaan vir Vastrap klop. En dit is ons doelwit, maar ons bedader Vastrap se game net soos enige ander wedstryd wat ons sal aanvat. En ek wil net van hierdie geleentheid gebruik maak om my boys sterkte toe te wens vir Saterdag se game en ek glo en vertrou dat ons die bordjies sal verhang. En ja, baie dankie en sterkte.